Maar wat zullen we dan? Oh ja, hij is heel mooi geworden. Zullen we er even van genieten? Teun. Ja, wij zullen een cd opnemen live bij Teun in de score. En dan rek ik er een tijdje uit en dan hebben we dat uitgesteld. En Teun ging alles er al uithalen. Hij heeft zijn vriendin en alles al ergens losplaatst. En dat bij al je voort en de bamien moesten eruit en de knieën. En het hing dan hopeloos op het dik. En toen kwam dat net terug. En dan kwam ik in de studio dus opnam. En dat Teun zegt daarvan beschikbaar stellen. Misschien doen we het nog een keer Teun. Misschien doen we nog een keer live iets bij een tuintje. Of in het skorker. Ja, dus dat had Teun zien. Dan wist ik wat Teun deed. Ja, Teun, bij deze CD. Wijs er weer op. Mensen kennen straks al eerst een CD keepje natuurlijk. Ik heb nu al beginnen zelfs aan Johannes. Ik weet net wat ze kastje, maar dat weet je alles wel. In principe is het al wel meer. Maar had hij een kwartje te min, dan wordt het net ook moeilijk voor die in. Dus we zouden zelf wel eenmaal €1,5, dat doen we net moeilijk. Maar dan kom ik ook bij hem thuis om de rest op te hebben. Ja? Dus toch een hele euro, wie het eerste. Dus CD's keepje en maar even lekker pauze horen, want die man beginnen direct bij de spullen te zijn.